Onze nieuwe woordvoerder Guido Schmitz. Hoi, hoi, kom op mijn gezicht. Ik denk dat je hem al vind ik zo. Ga maar hiervoor. Oh, kut, lekker Ja, man. ja, dat zijn jullie zo voor elkaar. Echt gewoon niet de bedoeling. Ik kom maar niet zo lopen. Ik wil Oh, kut, dan kunnen we toch ja, dank. Visie had daar shot. Ja, prima. Ja, dank. Guido werd zo goed geshort in het bovenlijk met de buren in de tuin. Die hebben een toernooi hier van Malmö. Niet.